Yo, kijkers van mijn kanaal, Gengleber kanaal. En vandaag zijn we weer terug met een nieuwe Minecraft Survival aflevering. En in deze aflevering gaan we even verder met de basis. We hebben ze in de vorige aflevering hebben we koeien geregeld. Die hebben we naast de varkens gezet. De varkens houden we natuurlijk voor de slacht. En dan gaan we nu... Nou, jullie weten waarom ik dit randje hierboven heb weggehaald. Het is namelijk omdat dit hier het plafonnetje in komt. Dus de plafondhoogte. Dit is namelijk een ideale hoogte. Kan je namelijk gewoon springen zonder last te hebben. Hier is de mine natuurlijk. En ik weet niet wat we nu gaan doen. Hier hebben we nog niks in. Hier kunnen we de ovens wel een keer ergens plaatsen. En ik weet nu nog niet wat we gaan doen. Sowieso, dit vlees moet nog gebakken worden. En dat doen we hier in onze gemaakte keuken. En dan zorgen we meteen dat die andere, de raw pork chop, er ook in komt. Want natuurlijk, wij hebben de varkens alleen voor de slacht. En ontsnappen is bij ons gewoon slachten. Dus dat houdt in, als we hier buiten varkens zien lopen, of koeien, of wat dan ook, dan slachten we die gewoon meteen. Oh ja, ik weet hem al. We hebben natuurlijk ook nog geen kippenfarm. Die kunnen we dan hier mooi naast de schapenfarm zetten. Alleen de kippenfarm wil ik dan iets anders doen. De kippenfarm is lekkerder met hoppers. Want dan laat je de kippen op de hoppers. En dan gewoon iedere keer... De kippen, die leggen toch wel eieren. Dus oftewel, dat kan je toch wel gewoon automatisch oppakken. Om de 10 minuten legt een kip, geloof ik, eieren. Tenminste, dat heb ik geleerd van YouTubers. Dit halen we even een beetje weg. Natuurlijk willen we hier een stad gaan bouwen van... Dus dit hek gaat sowieso een keer weg. Deze mine hier gaat sowieso een keer ergens anders neergezet worden. Al is dit wel op het niveau dat we diamonds kunnen vinden. Hebben we nog steeds niet gevonden, overigens. Dus wie weet zullen we anders eventjes gaan minen. Even kijken. Dan hebben we een pickaxe nodig. Blokken hout? Nee, hè? In principe hebben we daar beneden genoeg blokken. Dan hebben we het kool wat we hier in de furnace hebben zitten. Die halen we er even uit, want mijn toortjes zijn op. Dan kijk ik waar ik mijn sticks heb neergelegd. En zo te zien heb ik geen sticks meer. Dus dat gaan we dan... Of hebben we die in deze kist? In deze kist hebben we een aantal sticks. Niet zoveel, maar... Dan hebben we nu 12 toortjes... En we hebben nog 27 kool over. Dus wat gaan we dan met deze sticks doen? We maken een 28 sticks van. Met dit hout. En dan gaan we torches. Nog meer torches maken. En dan hebben we bijna 2 stacks en torches. Dan gooien we het hout terug in de kist. En dan gaan we even kijken. Waar heb ik ons eten neergelegd? Natuurlijk heb ik hier ons eten neergelegd. En even kijken. Zit hier nog wat qua eten in? Ja, varkensvoer. En hier cooked pork chop. En natuurlijk, wat ik nu ijskoud ook vergeet, is ons zwaard. Voor het geval we in een cave of wat dan ook komen. En natuurlijk hebben we hier beneden ook nog pickaxes liggen. Weet ik niet zeker. Als het goed is hebben we hier pickaxes liggen. Dan gaan we hier helemaal naar niveau 12. En... Oh. Oeps. Ik dacht dat mijn toortjes op waren. Oepsie. Oepsie. Dit is echt een grote oeps. En ja, natuurlijk hadden we hier nog zwaard liggen. Natuurlijk hebben we niet alle torches nodig. Maar laten we ze wel allemaal meenemen voor de zekerheid. En dan gaan we deze kant op. En jullie weten dat we pas stoppen met minen bij de world border.
En het liefst dat we de stronghold van de wereld nog tegenkomen. Want ik weet niet zeker of hij in deze wereld is gegenerate. Zo ja, is dat wel makkelijk? Zo nee, ja. Gewoon pech. Want... Oh, hier hebben we ook nog Arwen zitten. Dan was er hier al onze pickaxe misschien de vorige keer op. Dan nemen we nu dit Arwen mee. Plaatsen we hier even een torch, zodat het niet te donker wordt. En dan rennen we verder. Plaatsen we hier ook even een torchje. Natuurlijk hoorde ik hier de vorige aflevering lava. En hier zit ook een flinke grote cave. En volgens mij heb ik toen hier die torches voor gemaakt. Ja, deze cave kunnen we een beetje gaan exploren. Omdat we nu genoeg torches hebben. Blijkbaar genoeg iron, want het zit bijna overal in de muren. In de hoop dat hier geen lava achter zit, overigens. Maar dat hoop ik echt van niet. Denk het ook van niet. En dan kunnen we hier een torch bijzetten. En ik zie dat we onze sticks zijn vergeten weg te gooien. Dus zeg maar in de... Hoe noem je dat? In de... Oh, dit is nog... Ah, dit is een andere cave. Ah, nee, dit is dezelfde cave. Alleen deze iron loopt hier helemaal door. Natuurlijk is altijd iron is wel makkelijk om te hebben. Want daar kan je armor van maken. Dit, dat, zo, zo. En ouch. Dat was niet mijn intentie. En dan zou je nu weer zien dat ik juist mijn schep boven ben vergeten. Mee te pakken. En dit is dom om met een pickaxe te doen. Alvast een Minecraft pro tip. Als je gras weghaalt. Die grassprieten boven de grond. Doe dat nooit door een blok er bovenop te plaatsen. Dus mocht je er ergens een huisje willen bouwen of wat dan ook. Haal eerst met de hand al die blokken weg. Nou, dan gaan we nu dit gedeelte van de cave. Ik hoor hier ook een zombie, dus ik ben wel een beetje op mijn hoede. Creeper. Hey, je hebt een goudblokje voor ons gemined. Het scheelt ons weer ruimte op onze pickaxe. En dit hebben we natuurlijk nodig voor de enchantment. Lapis. Altijd makkelijk. Goud moet je natuurlijk met een iron pickaxe minen. Maar ja, het ding is, we hebben nu nog steeds geen diamonds. Dus eigenlijk hebben we niks aan het goud nog. Nee? Alleen, dit is dan wel bij de nieuwere updates in de Nether. Ik heb jullie al verteld, dit is een verouderde Minecraft versie en... Hier in de Nether heb ik dus nog geen piglins, maar wel even spelen alsof het een nieuwere Minecraft versie is. Want er komt in de toekomst veel betere content aan. Ik heb natuurlijk die PC die ik heb, nou ja, soort van besteld. Waarmee ik betere content, ook Roblox content, en ik denk dat... Dat wel echt een zware overkill is voor Roblox. Deze game PC die ik nu aangevraagd, zeg maar. Is ook een zware overkill voor Roblox. Coal, iron, altijd handig om mee te nemen. Zie je het ergens liggen, neem het gewoon mee. Je weet nooit wanneer je het nodig hebt. Dit is wel vervelend, want ik heb mijn bucket ook boven laten liggen. En daarnaast, al had ik hem niet boven laten liggen, ik kan hem toch niet weghalen, want ik heb geen water. En ik kan er dus niet bij komen. Die hadden we wel water. Dat hebben we in ons cauldron gedaan. Waarmee we onze keuken hebben mooi gemaakt. Alsnog, zie een resource in Minecraft. Neem het maar gewoon mee. Je weet nooit wanneer je het nodig hebt.
Zoals hier, volgens mij zijn we hier de laatste keer geëindigd, omdat ik even rond wou kijken. Nu loopt het hier nog niet dood, maar dit had ik beter wel even dicht kunnen laten zitten, want ik ben daar nog niet heen gegaan, dus, en ik heb er dus ook geen toortjes geplaatst. En dit is best wel een lange aflevering zometeen, want we zijn net 10 minuten bezig. Jullie kennen mij, mijn afleveringen duren altijd zo'n beetje rond de 10, 20 minuten. Sommige rond de 40, 50. En dit is een rare cave, naar mijn mening. Hier ben ik nog niet eerder geweest, deze cave. Ik ben wel eerder in een andere cave geweest. Die kwamen we toen tegen dat we naar de World Border gingen minen. De onderste level van die andere cave is ook niveau 12. En ik weet dat ik nu een Minecraft lifehack schend door vlak boven me te hakken. Hoeven jullie me niet in de comments te laten weten. Niet van, wat een domkop, niet zo boven je hakken, jongen. Uiteindelijk weet ik, bij coal zit bijna nooit lava. Bijna. Dus onthoud mijn woorden, bijna nooit. Maar er kan natuurlijk, er zit ten alle tijde een grote kans in dat er wel lava zit. Bij coal wat minder dan bij iron. En bij iron zelfs wat minder dan bij steen, zeg maar. Want steen is bijna alles onder de grond in Minecraft van gemaakt. En dit is dan wel jammer. Hier hadden we wel dan even een blokje voor mee kunnen nemen. Maar ja, zo te zien wil ik niet zo graag deze cave verder exploren, omdat ik geen diamond heb. Want dit loopt naar lava toe. Ja, dat is even ram. Dat is even rot. Nu kan ik kijken of ik dit water kan stoppen. Ja, weet je, ik ga gewoon dit water ook gewoon stoppen. Hup. Oké, cobblestone is niet het allerbeste om water mee te stoppen. Maar het werkt. En zolang het werkt, hoor je mij niet klagen. Altijd je route naar beneden markeren, zodat je altijd een route weet naar boven. Dus nog een Minecraft Pro hack tip. En dit is ook een pro-tip. Mocht je water ergens vervelend doen, bouw het dan gewoon in. Hier deed water nu vervelend. Doet hier nog vervelend. En dan nemen we gewoon dit stukje cobblestone weer mee. En altijd voorzichtig blijven met wat je weghaalt. Hup. Dit water moeten we laten zitten, want anders komen wij niet meer naar boven. Hier zijn we ook nog niet geweest. Dat zie ik sowieso omdat er redstone en coal zit. En redstone moet je ook ten alle tijde met iron hakken, want anders krijg je het niet en sloop je alleen maar je pickaxe meer. En uiteindelijk kunnen we alle kool wel een beetje gebruiken, want natuurlijk willen wij steen om blijven smelten voor het kasteel wat we aan het maken zijn. En nu weet ik niet zeker of hier in deze serie een Ender Dragon te pas gaat komen, omdat ik niet weet of de Ender Dragon in deze wereld is gegenereerd. De End Portal. De hoe heet het ook alweer? Die Strongholds. Zijn gegenereerd. En dit is dan wel even jammer. Dat hier redstone zit. Daar gold. Daar iron. Dit ga ik dus niet meenemen. De reden waarom niet. Ik neem dan in principe risico.
En waarvoor? Dat weet ik zelf nog niet eens. Ja, hier kan je... Omdat je hier kan zwemmen, kan je er onderdoor. Daar niet van, maar... Ik ga nu hier weer omhoog. En dan ga ik hier even kijken waar dit water vandaan komt. Want als dit water vanuit de oppervlakte komt... Of vanuit een stronghold, of wat dan ook. Ja, dit is wel zo. Dit is gewoon een cave dus. Dit is gewoon nog in cave. Want dan zit er kool. Ja, weet ik. Bij lava zitten diamonds dichtbij. Vaak. Vaak, niet altijd. Dus ik wil eigenlijk zometeen even naar boven gaan om een bucket op te halen. Wat water te pakken en te kijken of ik door over het lava heen kan. Oeh, dit is een behoorlijke cliff geweest. Een behoorlijk eentje op. En dan kan ik meteen mijn iron in de oven stoppen. Als ik zo meteen mijn bucket ga ophalen. Het ding is, je hebt in Minecraft ook waterliften. En deze Minecraft versie heeft ook nog waterliften. Dit is de... dit heb ik uitgemined. Hier ergens... Ja, dit kan ik dan wel even omhoog minen. Want hier ben ik toch al geweest. Maar hier nog niet. Ofwel. En nu gaan we even zoeken waar we de cave uit moeten. Volgens mij kwamen we hier ergens uit. Dit lavapoeltje herken ik namelijk. Waar kwamen we ook alweer eruit? Ja, en dan gaan we nu deze kant uit. Even kijken. Altijd goed even scannen. Hier zijn we dus ook nog niet geweest. En hier zitten wel resources. Nu hoor ik hier ook lava. Dus even uitkijken met het wegminen van dingen. En daar zijn we ook nog niet geweest. Dus ook nog even uitkijken hier met wegminen van dingen. Want ik hoor nog steeds lava. Ik weet niet of jullie het horen, want jullie horen natuurlijk zachter dan ik. Want de microfoon in mijn laptop is niet al te oké. Al, ik weet dat als ik gewoon een muziekje opzet, dat jullie de woorden kunnen meezingen. Op de manier hoe ik het normaal heb staan. Daar gaan we nog even niet heen. Ik wil eerst echt gewoon eventjes naar mijn eigen gang weten te komen. Ja, dan gaan we nu even naar onze eigen gang, zodat we naar onze dieren kunnen. Eventjes kijken, waar heb ik ook alweer de ingang? Hier niet. Daar. Hier zit die lavapool die we in het begin zagen. Had ik hier niet de ingang zitten? Ja, hebben's. Dan rennen we nu heel snel
proberen we heel snel terug te komen naar huis. En dan gaan we meteen even ons iron in de oven gooien. Samen met ons net gevonden kool. En dan gaan we de pickaxe hier beneden achterlaten. Want het ding is, de pickaxe heb ik hier beneden nodig en niet boven. Dat is wel chill dat de kist hier staat. De torches heb ik een stuk of... 64 boven nodig. De kool niet. De kool heb ik boven ook nodig. En ik dump het weer even allemaal hier in deze kist. Dan neem ik de armor mee. De gold. En... zal ik dit zwaard meenemen? Nee, dit zwaard neem ik niet mee. Niet te hopen dat het hier donker is boven. We zijn op dit moment 21 minuten bezig. En iron, hebben we dat wel meegenomen? Ja, dan kunnen we... Oh, wacht. We hebben de kool beneden laten liggen. Snel, snel. Rennen. Naar beneden kan de damage doen als je gaat springen en rennen. Dan kunnen we natuurlijk altijd nog eventjes die andere oventjes voor als we meer willen omsmelten dan die oven die we nu hebben enkel staan. Die 6 die we de vorige aflevering hebben verplaatst omdat niet in ons keuken stond. Maar uiteindelijk dom is omdat we die muur toch weer gaan maken. Ik bedoel die muur daar, oh. Vorige aflevering stond het allemaal hier tegenaan. Deze muur gaan we trouwens niet maken, maar deze muur gaan we weer gewoon normaal maken. Er staat hier nu een oventje. Weet je wat? Helemaal vol. Dan donderen we helemaal vol met iron. Maar dan hebben we hier, oh, in onze kisten, ergens... hebben we de andere 8 ovens. Die pickaxe houden we gewoon lekker even bij ons. En omdat ik toevallig denk van... misschien gaat dit een stukje sneller. Ja, deze pleur ik dan niet helemaal vol. Maar deze weer wel. Misschien gaat dat een stukje sneller met het omsmelten. Dan kunnen we hier... hier hebben we nog een farmplek over. Hier hebben we de schapenfarm. Laten we net zoals bij de koeien en de... ah, nee. Ik kan hier niet... ah, ik kan er alleen maar op één manier in uitkomen. En dat is over de muur. Nee. Hoop ik niet dat mijn dingetje despawnt. Mijn wolblaadje. Plaatje. Zo. En nu kan ik... als ik hier een hek zou gooien... kan ik hier ook gewoon in en uit komen. En dit hier wordt natuurlijk... deze muur wordt natuurlijk helemaal zo rondom afgemaakt. Want hier tussenin komt het plafond. En... hier tussen hou ik gaten open. Ik weet het, we hebben dit nog om gewoon makkelijk op het dak te komen. Dit wordt uiteindelijk deze hoogte. Dus dan krijg je damage als je naar beneden valt. En dan even zoeken, hebben we nog stone bricks? Ja, die hebben we zeker. En laten we ze allemaal even in ons inventory doen... en laten we maar even een stukje gaan bouwen. Met z'n allen. En het liefst zou ik hier een timelapse van maken. Maar het ding is dat ik heb nog geen standaard voor mijn mobiel gecreëerd. Die de
bij sommige afleveringen die ik heb gemaakt in het verleden wel had. En dit is dan even jammer. Want hier gaan we niet makkelijk meer opkomen. Hey. Je weet het, buiten slachten. Buiten je hokje slachten. En jullie weten ook dat ik hier misschien een soort torens wil creëren. En dit hek hebben we trouwens geplaatst en om de koeien binnen te houden. Maar uiteindelijk hebben we de koeien maar toch in een aparte farm gezet hier naast de varkens. Zoals jullie kunnen zien. Daar moeten we ook nog het een en ander gaan weghalen. Aan gras. En de koeien moeten we nog even flinker gaan breeden. Varkens moeten we ook flink gaan breeden. Daar niet van. Maar de koeien moeten we... De koeien zijn het belangrijkste. Want die geven ons leather. En leather hebben we weer nodig voor boeken. Boeken hebben we weer nodig voor boekenkasten. En boekenkasten hebben we weer nodig voor de enchantment table. Ver in de toekomst. Want ik kan nog geen diamonds vinden. Ik heb nog geen diamonds gevonden. Helaas voor ons. Maar ja, jullie kunnen tenminste niet zeggen van... Heb diamonds gevonden en hij heb gefaked. Nou jongens, jullie gaan nooit kunnen zeggen dat ik het heb gefaked, want ik film elke stap hier in deze wereld. Laten we het steen maar even teruggooien hierin. Want het steen hebben we op het moment eventjes niet nodig. Ga ik even met deze bucket, gaan we even water... Water pakken uit onze sugarcane farm, Daro. En varken, je weet het. Buiten is dood. Buiten is slacht. Buiten ben je geslacht. Gaan we even hier uit ons sugarcane farmpje. Die we hebben gecreëerd toen we het zagen. Gaan we even water pakken. Gaan we de mine weer induiken. Want ik weet toevallig dat er een plek is. Helemaal bedekt met lava. En dan gaan we dus niet de kant van de trap op, maar de andere kant even op. Want daar is het helemaal bedekt met lava. En bij de lava zitten vaak diamonds in de buurt. Dus dan gaan we nu deze kant op. En het is een best behoorlijk eindje lopen. En ja, ik zei toch al een best behoorlijk eindje lopen. En dan zit hier lava. En dat maakt het wel een beetje donker hoe ik het als ik het dichtgooi. Helaas. En het is ook niet slim dat ik die toortjes zo plaats. Omdat ze dan al die toortjes weg kunnen pakken. Omdat het water dan al die toortjes wegpakt. En hoe de hel is die gebleven? Hoe? Redstone nemen we ook mee voor de XP. En omdat ik in de toekomst toch echt een automatische farm wil maken. In de verdere toekomst. En dan gaan we hier even rondjes rondkijken. Hier komen we alweer in een cave. Ah, jammer. Ik dacht dat die blauwe stof daar lava was. Ik dacht dat die blauwe stof daar diamonds waren. Ga jij eens dood! Zo, wat een klerenbak. Hey, daar zitten vaak leuke spullen in. Ja, ik moet wel even zorgen dat die Enderman niet aankijkt.
Kleren zombie, je gaat lekker dood. Kleren zombie, je gaat lekker dood. Kleren zombie, je gaat lekker dood. Oh, wat hebben we deze aflevering leuke spullen gevonden, zeg. Een mineshaft. Waar is de minecart trouwens? Er zitten ook wel eens diamonds in. Ik wil die diamonds nu echt wel hebben. Soms zitten deze mineshafts ook helemaal tegen de world border aan. Dat is dan helaas voor mij. Maar ja, aan de andere kant ook weer goed voor de mineshaft. En ik zie tot nu toe niet echt... Hey. Vaak hoe dieper, hoe groter de kans is op diamonds. Dus als we hier geen diamonds vinden, hey, nog dieper. En hier houdt de mineshaft op. Kan ik dit blok nog hakken? Ja, dus dat houdt in nog geen world border. We hebben een world border, dat is dan helaas voor mij. Onze nether is ook niet zo al te groot. En volgens mij had ik meer torches mee moeten nemen. Of hoeveel torches? Ja, volgens mij had ik meer torches moeten meenemen, want... Hier moet nog opgelicht worden. Mushrooms! En hup. Hup. Ik kan alleen maar zo wat lapis vinden. Nou, laat ik die maar dan gewoon meehakken. En dat kool. Oh, deze Minecraft versie is af en toe lachen. Want soms is het mineshaft naar mineshaft naar mineshaft. Hey, Boneel! Even een riskante actie pakken hoor. Sorry dat ik het zeg. Ik hou van die riskante dingen. Nou, hier ben ik altijd geweest, zo te zien. Hier ben ik net naar beneden gerend. Hier ben ik nog niet geweest. Zo diep ben ik nog niet naar beneden geweest. Auw. Kleren maak. Missie poes, appelie poes. Dit is nog dieper onder de grond. En dit is gewoon weer een cave. Hoe gaan we de mineshaft weer terug in? Zo dus. Oeh, slimes. Die zijn ook ideaal voor sticky pistons. Hup, hup. En zo te zien hebben we honger, dus ik ga even chappen. En ja, ik hoor lava. Dus ik hoop niet dat hier lava onder zit. Maar wie weet is het ook de lava gewoon uit de cave daar. Hey, nieuwe mancave. Hup, weg dat water. Dat loopt daar helemaal leeg. Van die lava hebben we geen last, want er zit iets voor. En hey, waar is die kutkist nou? Ben ik er al een keer voorbij gelopen? Ah, mijn torches zijn op.
Gelukkig werkt spamklik nog. Holy fuck. Ja, dit is gewoon... Huh? Nee, hier ben ik niet geweest. Ik zit hier ook samen met mijn compagnonnetje die... Ah, hier zien we niks. Ah, nee. Hey, slimebolk. Hey, slime. Ja, ik moet gewoon nu even de weg terug naar boven vinden, want ik heb geen toortjes meer. Naar je grote beeld. Maak je dat schop. Zie je daar. Oh, je hebt geen sticks. Als je nu hout hakt, kan je nog sticks van maken. Dan kan je een, op die manier nog. En die mineshaft. Daar heb je daar ja. Dan kan je nog toortjes maken. Niet zoveel. Ja, daar kan je genoeg toortjes van maken hoor. Ja, hoeveel kool heb je dan? Ik heb genoeg kool, daar niet van. Nee, dat geloof ik wel, maar moet je weer helemaal terug. Moet wat niet inventory. 6. Dan kan je volgens mij 4 keer 6. Ja. En sticks is gewoon. Krijg je er 4 van, dus nee, is Minecraft logica. Ja. Kijk, nu kan je gewoon toortjes maken. Ja, mooi. 24. Daar heb ik niet genoeg aan. Dan kan je wel nog verder. Dus beter dan meteen Beter dan meteen opgeven. Hup. Precies. Rennen! Jezus, dit is een grote. Yep. En als je een kist ziet, dan... Oh ja, wat je ook anders zo meteen kan vinden, is een iets van waar spinnen kan spawnen. Dat weet ik. Moet je dat ding al rondom toortjes plaatsen? Weet ik. Okay. Ik weet hoe mobspawners werken. Ik heb ze zelf ook geplaatst in andere Minecraft mappen. Maar hoe laat je ze werken dan? Door er een spawn-ei in te gooien. Oké. Ga ik testen. Moet je wel een creative zitten. Ja. Kom op, ik wil een diamond, motherfucking Klojoos! Waar je meest diamonds kan vinden is gewoon bij bedrock 7 blok omhoog. Dus ik zou nu gewoon strip minen en gewoon schuin naar beneden. En als je bedrock ziet, gewoon omhoog hakken. Wat niet zo slim is. En 7 blokken dan. Maar... Ik zou recht laten denken niet. Au. Nou, en hier gaan we wel even oppassen. Yep. Ik ben hier echt niet slim bezig, jongens. Echt niet. Dit is het domste wat je kan doen in Minecraft. Nu is even blok omhoog. Want nu heb je bedrock bereikt. En dan is diamond niveau 7 blok omhoog. Oh, pickaxe kapot. Dan moet je wel terug. Want je hebt geen crafting. Je kan een crafting table maken. En hoeveel ijzer heb je nu op zak? 0, maar je kan wel. En dan, als het goed is, als je nu nog 2 blokjes hout hakt. Kan je nog een crafting table maken en een stenen pickaxe maken. Ja, maar moet ik eerst ergens naartoe weten te komen, jongens? Ja, dat is waar. Oké, waar ga ik erin? Waar ga ik heen? Waar kan ik heen? Naar een mineshaft. Terug. Terugtrekken naar een mineshaft. En dan zou ik je inbouwen en dan een soort van onder klein bungetje maken. Met steen of hout, maar ik zeg steen. Oeh, ik ben echt stom bezig nu!
Hey, de Minecraft. Minecraft is altijd handig als je gaat minen. Dat is het beste wat je kan vinden bijna. Bijna het beste. Hey, water! Kijk omhoog! En hier zijn we al geweest. Hartje tering bij kut zombie. Kijk, Sander, weet je wat je nu moet doen? Zoeken naar een uitgang. Kan, maar stel je gaat weer helemaal, je hebt alles weer helemaal spikker span, je hebt alles weer opnieuw. Zou ik gewoon weer terug hierheen gaan en gewoon gaan recht door gaan minen. Waar het ophoudt, want nu heb je de hele kevel gehad. Ja, zo wat wel, ja. Zie je, nu heb je alles heb je al bekeken. Zou ik nu, stel je hebt een pickaxe. Ja, ik weet ook niet hoe ik terugkom. Oh ja, hak omhoog. Met je handen, ja. Ik ga even nadenken. Je hebt een crafting table, toch? Nu. Nu kan je een crafting table maken. Daar heb je sowieso twee sticks, precies genoeg. Voor een pickaxe, want ik zie steen. Ja, ik heb 35 steen, dus ja, ik heb genoeg. Dus je kan hem hoog hakken, richting. Maar dat zou ik oppassen waar je hakt. Dan heb je een pickaxe. En dan heb je in ieder geval iets meer om wat te hakken. Dus dat zit in de weg. Oké, omhoog is goed. Omhoog kan ook, ja. Nee. Net als die trap hè, waar je net was, waar je net omhoog, richting naar omlaag gaat, toch? Net. Toen je die ene kist, waar je al die toortjes zag, toch? Kist. Ja, die kist bij het begin van de... Ja, die trap, daar wil ik naartoe! Ja, klopt, maar tip, ook een tip, maak trapjes. Gewoon van heel veel steen. Maak trapjes en dan hak je één schuine nog een lijn. Nou, ik leg het wel uit als je daar bent. Maar ik zeg nu gewoon het beste, wat ik meestal zou doen. Auw. Wat precies, want ik weet hoeveel blokken je kan hakken met een stenen pickaxe. Ja, en ik zit op niveau 12, oftewel en grondniveau is 64. Kom je 10 blokken tekort? Maar die 10 blokken kan je dan met je hand hakken. Ja, maar die 10 blokken zijn geloof ik wel dirt. Dan kom je er net uit. Ik hoor iets van een... Ik hoor spinnen. Ja, ik hoor die spinspanner. Daar ben ik niet zo heel erg blij mee. Daar moet je blij mee zijn, weet je waarom? Daar kan je dus dat ding weg hakken. Plus, je hebt dan meer kans. Je kan daar ook een heel klein kans duim vinden. En stel je bent weer terug omhoog, ga dan gewoon ergens heen lopen. Ik pak die torch even snel mee, want ik wil wel zien of ik het goed heb gedaan, trouwens. Nee, dus. Ik pak deze torch weer hier weg. Plaats ik even snel op deze muur. Dit stuk steen. En dan hoop ik dat ik zo... Zometeen, in plaats van in een cavey kom, en dan ga ik die torch weer meenemen. Je weet wat slimmer is? Naar beneden gaan en al die torches oppakken. Oh ja. Dat kan ook. Iiii. Kijk, dan zie je daar een torch, heb je die weg. Auw. Auw. Dus ik kijk echt uit naar die nieuwe update. Ja, 1.20. 1.20, ja. Nee. Ah, ik zit vast in een kopweb. Ja, voor jou is het 1.20, maar er komt echt een veel betere. Dan kan je het 2 keer updaten. 1.20 is dat, Jeffrey. Ze hebben nu pas 1.19. En 1.19.2. Weet je waarom ik dat niet bedoel? Kijk, jij zit nog steeds in een auto. Ik zit op 1.13.1.
punt nog wat. Klopt, en twee, dus waarom kan ik mijn torch nergens plaatsen? Misschien zit er water in. Nee, hè, kut gewoon. Ik word een beetje gek van die spinnen. Oh. Ja, weet je, jongens, meiden, we gaan deze aflevering maar afsluiten, want ik zie dat we al 45 minuten bezig zijn. Dus dit wordt een exit and save. En ja, ik hoop jullie te zien bij de volgende video, waar we, als het goed is, weer naar boven proberen te komen, naar onze basis. Want dit avontuur is fout gegaan. Tot de volgende video. Laters.